Oh, hoi. Welkom weer bij een nieuwe video. The Haters Channel. Nou! Zoals je weet, zoals je kan zien aan de datum hier beneden, is alweer een tijdje geleden dat ik mijn laatste video heb gemaakt. Ik heb eindelijk een beetje rust kunnen pakken. Spierpijn iets lichter geworden. Ietsje. Maar ik heb wel mijn doel behaald. Mijn dreambody. Met behulp van Wario. Maar ja, tijd voor nieuwe doelen denk ik. Tijd voor nieuwe uitdagingen. Iets waar ik mezelf in kan verrijken. Mijn oom begon laatst wel over wandelen. Maar ja, dat lijkt me nou niet echt een goed succes. Nordic walking is een sport. Anyway, ik wil wel een nieuwe uitdaging. Wel een nieuwe hobby, dat lijkt me wel gewoon een heel goed plan. Dus ik dacht, ik ga spelletjes spelen. Ik kom er niet helemaal uit nu. Maar ik denk dat ik wel uit videospelletjes inspiratie kan halen. Het is toch iets waar mijn onwijs grote brein veel van weet. Dus ik denk dat ik daar even moet gaan kijken. Even, weet je, als een ouderwetse platenzaag dat je door die dingen heen gaat krabbelen. We zijn er nog niet. Maar goed, daar gaan kijken. Dus ik leg deze even weg. Ik heb hier een paar dingen. Spelletjes. UFC. Vechten. Ik heb mijn dreambody al, dus dat is niet meer nodig en ik wil ook niet in elkaar geslagen worden. Tony Hawk, ik op een bord, balans, dat is echt drama. Dat we ook daar mee gaan beginnen. Ja, nou, ik eet al zo weinig fruit. Oh, scheurbuik! Ja. Oh, dat is de angst van iedere zeeman. Zombies, ja, uitgekoud. They're eating her. And then they're going to eat me. Nou ja, over uitgekoud gesproken. You have committed crimes against Skyrim and her people. En deze, ja. Oh my god! Ja, daar ben ik eigenlijk wel een beetje doorheen. Voor mapen word ik voor eeuwig op een streng dieet gezet. Maar er is één ding wat ik nooit zou willen missen. En dat is vissen. Dat moet ik natuurlijk gaan doen. Ik heb gevonden mijn nieuwe hobby, vissen. Maar ik heb alleen nog nooit gevist. Althans, niet in het echt. Maar ja, wel in games. En je weet wat ze in de Matrix zeggen. Je kan die skills gewoon één op één overnemen. Maar ja, welke game is dan perfect om te gaan vissen? Huh? Red Dead Redemption 2, het perfecte visspel. Ik ga gelijk spelen. Ik heb hem al gevangen. Dat was wel heel erg makkelijk. Ik denk dat ik voor de zekerheid even mijn oom ga bellen. Oom Frank. Visser van allerbovenste plank. Je zou hem gerust ook wel meestervisser kunnen noemen. Ik ga hem gewoon gelijk bellen. Hey oompie. Met oom Frank. Heb je even tijd om langs te komen? Ja, natuurlijk jongen. Kom maar gelijk aan. Oké, top. Oh. Hi jongen. Oh, dat was snel. Ik was in de buurt. Nou, wat gaan we doen? Ik wil leren vissen. Zou je niet lekker wandelen? Nordic walking. Nee. Vissen. We gaan het vandaag wel over vissen, oom. We zouden het niet meer over wandelen hebben. Jij bent natuurlijk meestervisser. Visser van echte. Allerbovenste plank. Geef mij even een tipje, een gouden tipje. Nou, het allerbelangrijkste, je weet wat ze in de Matrix zeggen. Ja, dat heb ik al gedaan. Oh, oké. Okay. Je hebt er wel kom op. Je bent de meestervisser. Ja. Ik heb nou, me voor niks gebeld. Opie. Heb je nog wat tips voor mij? Nou, allerbelangrijkste, water moet nat zijn. Vissen moeten zwemmen. Ja. Het allerbelangrijkste, lekker dobberen, lekker erin gooien. Maar je moet wel natuurlijk een beetje voor de dag kunnen komen. Alright, wat moet ik dan aan doen? Ik heb wat voor jou. Oh, echt waar? Ik heb er allemaal bij, joh. Only the bare essentials.
Dat lijkt me inderdaad. Alsjeblieft, jongen. Wat is dit dan? Dat kan ik gewoon aandoen, dit. Nou, laten we dat maar gaan doen dan. Finishing touches, de neusje op de zalm en de krent in de pap. Ben je klaar voor, jongen? Laten we dan maar gaan beginnen. Klaar om te vissen. Thank you.